Hallo allemaal, goedemorgen, daar zijn we weer. En alweer een nieuwe dag. Gaan we meteen beginnen met z'n allen? Doe je mee? Oké, en we beginnen met de vraag. Welke dag is het vandaag? Misschien heb je het al even met papa of mama besproken. Misschien moet je er nog even over nadenken. Ik ga je weer even een beetje helpen. Gisteren was het woensdag. En ga maar eens bedenken, welke dag komt er na woensdag? Zing maar in je hoofd als je het nog niet weet. Maandag, dinsdag, woensdag. Donderdag, heel goed. Na woensdag komt altijd donderdag. En we zingen het even met z'n allen, oké? Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. En nu hebben we niet de kaartjes aan de muur hangen, dus het is best wel een beetje moeilijk om te zien of om te weten. Maar als we altijd naar school gaan, is de donderdag dan een korte dag of is de donderdag een lange dag? Wie weet het? Oké. Wie denkt een korte dag? Steek je vinger maar op. En wie denkt een lange dag? De kinderen die denken een lange dag, die hebben het goed. Donderdag is op school altijd een lange dag. Nou, nu ben je thuis, is het weer een beetje anders. Maar het komt wel goed. Ik heb een boekje. En het boekje heet Kleine Bever en de Echo. En is dit een beetje een raar kaft. Want wat was er ook weer met de kaft van een boek aan de achterkant? Wie weet dat nog? Wat kan je altijd zien op de achterkant van het boek? Ja, dat klopt. Op de achterkant van het boek kan je altijd lezen waar het boekje over gaat. Kan je vast kijken of je het een leuk boekje vindt. Maar kijk nou eens bij dit boekje. Op de achterkant helemaal niets. Dat is vreemd. Nou, dan kijk ik maar naar het plaatje. En ik vind het plaatje er wel heel leuk uitzien. Dus nou ja, zijn we nog nieuwsgieriger naar het verhaaltje? Luister maar mee. Kleine Bever en de Echo. Aan de oever van een groot meer woonde Kleine Bever. Hij had geen broertjes, hij had geen zusjes. Maar wat nog veel erger was, hij had ook geen vriendjes. Niet één. Kleine Bever was helemaal alleen. Zo vreselijk alleen, dat hij ervan moest huilen. Eerst zachtjes, toen harder en daarna heel hard. Was dat voor een vreemd geluid? Het leek wel of er aan de overkant van het meer iemand met hem meehuilde. Kleine Bever hield op met huilen. Hij luisterde. Het huilen aan de overkant hield ook op. Kleine Bever was weer alleen. Oh, oh, snikte hij. Oh, oh, snikte de stem aan de overkant. Waaah! Huilde Kleine Bever. Waaah! Huilde de stem aan de overkant. Kleine Bever hield op met huilen. Hallo! Riep hij. Hallo! Riep de stem aan de overkant. Waarom huil je zo? Vroeg Kleine Bever. Waarom huil je zo? Vroeg de stem aan de overkant. Kleine Bever dacht even na en toen riep hij: Ik ben zo alleen, ik wil een vriendje. Ik ben zo alleen, zei de stem aan de overkant. Ik wil een vriendje. Bever kon zijn oren niet geloven. Daar aan de overkant woonde iemand die net zo verdrietig was als hij. Iemand die een vriendje wilde.
Vlug klom hij in zijn boot en hij voer het meer op. Het meer was groot. Kleine bever voer een heel eind. Toen zag hij een eend die rondjes zwom, helemaal alleen. Ik ben op zoek naar iemand die een vriendje wil, zei kleine bever. Moest jij soms zo huilen daarnet? Nee, ik heb niet gehuild, zei de eend. Maar een vriendje, dat wil ik wel. Dan zal ik jouw vriendje zijn, zei kleine beer. Ga je met me mee? En de eend sprong in de boot. Ze voeren een heel eind met z'n tweetjes. Toen zagen ze een otter langs de oever trippelen, helemaal alleen. We zijn op zoek naar iemand die een vriendje wil, zei kleine bever. Moest jij soms zo huilen daarnet? Nee, ik heb niet gehuild, zei de otter. Maar een vriendje, dat wil ik wel. Oh, dan zullen wij een vriendje zijn, zei kleine bever. Ik ook, zei eend. Ga je met ons mee? En de otter sprong in de boot. Nou, zijn ze al met z'n drieën in de boot, hè? Het wordt best veel vriendjes. Ze voeren een heel eind met z'n drietjes. Toen zagen ze een schildpad op een rots in de zon. Helemaal alleen. We zijn op zoek naar iemand die een vriendje wil, zei kleine bever. Moest jij soms zo huilen daarnet? Ik heb niet gehuild, zei de schildpad. Maar een vriendje, dat wil ik wel. Oh, dan zullen wij jouw vriendjes zijn, zei de kleine bever, de eend en de otter. Ga je met ons mee? Nou, zou die dat doen? Zou die met ze meegaan? Ook in de boot? Wie weet. De schildpad sprong in de boot. Ze voeren een heel eind met zijn viertjes tot aan de overkant van het grote meer. Daar woonde een wijze oude bever in een huis van modder en berkentakken. Helemaal alleen. We zijn het hele meer rondgevaren. We zoeken iemand die heel hard huilde, zei kleine bever. Maar de eend was het niet, de otter ook niet en de schildpad evenmin. Wie was het dan wel? Ja, wie zou het geweest zijn? Weten jullie het al? De oude wijze bever, die weet het. Het was de echo. De echo? Waar woont een echo? Vroeg kleine bever. Aan de overkant van het meer, zei de wijze oude bever. Waar je ook bent, de echo is altijd aan de overkant van het meer. Waarom huilde hij? Vroeg kleine bever. Als jij verdrietig bent, is de echo ook verdrietig. Als jij blij bent, is de echo ook blij. Hoe kan ik hem vinden? Vroeg kleine beer. Ik wil zijn vriendje zijn. Hij heeft geen vriendjes, niet één. Net als ik. En ik dan? Zei eend. En ik? Zei otter. En ik? Zei schildpad. Ja, die willen ook wel zijn vriendjes zijn. Dat is waar, zei kleine bever verbaasd. Ik heb nu een heleboel vriendjes. En hij was zo blij dat hij het ook nog eens heel hard riep. Ik heb een heleboel vriendjes! En aan de overkant gaf een stem hem antwoord. Ik heb een heleboel vriendjes! Zie je wel, zei de wijze oude bever. Als jij blij bent, is de echo blij. Als jij vriendjes hebt, heeft hij ook vriendjes. Hoera, riep kleine bever. En de eend, en de schildpad, en de otter, ze riepen het alle vier tegelijk.
En de echo riep terug, hoera! Dat was het verhaal van Kleine Bever en de echo. Het verhaaltje van vandaag. Lekker luisteren. Dat hebben jullie nu al een keer gedaan, hè? Kan je nog een keer. Je kan natuurlijk ook nog de boekjes van gisteren of van eergisteren of van maandag. Ja, dat was maandag. Kan je ook nog een keer luisteren. Want ze blijven allemaal gewoon op YouTube staan. Dus denk je, ik wil een verhaaltje van een andere dag nog een keer luisteren. Dan kan dat ook. Nou, straks kom ik nog even terug bij de kinderen van mijn klas. Voor weer een nieuwe opdracht of een nieuw lesje. Voor de andere kinderen. Heel veel plezier vandaag. Doe je werkjes, maar speel ook lekker. Wees lief voor elkaar. En ik zie jullie morgen weer. Tot ziens. Dag.